Welkom op het feest van 10 jaar Lellebel. U kunt zich hier vertonen als een vrouw. We zijn hier voor het 10-jarig feest van de Lellebel. De Lellebel is een travestie multicultureel geënt café in Amsterdam. Het zit in de Utrechtstraat nummer 4. Tien jaar Lellebel betekent een uitgaansgelegenheid waar je jezelf kan zijn. Houdt in dat wij er zo uit kunnen zien. Dus, en dat we er ook gewoon zo lekker kunnen stappen. En ja, dat je gewoon zonder gezeik een kroeg in kan gaan. Ja, dat zit goed. Dat zit goed. Mag ik rustig? Het was eigenlijk de bedoeling dat ik de Lellebel in de Bijlmer zou beginnen als multicultureel café. Maar ik had hier travestieavonden in de Biecht, een studentencafé. En ik kreeg hier de mogelijkheid om een café te openen. En toen ben ik als logisch vervolg erop een travestiecafé begonnen. Dat was er helemaal niet. En het is er eigenlijk nog steeds niet. Er zijn wel speciale themaavonden bij verschillende kroegen. Maar een echt travestiecafé is er niet. Het is nog steeds het enige na 10 jaar. Als ik zo vanavond kijk hoe prachtig al die mensen wat ze zich uitgesloten hebben om kostuums, jurken te maken, om zich allemaal op te doffen, dan blijkt het dat het toch leeft en dat het nog steeds levend is. Hello, Daisy, well hello, Daisy, it's so good to have you here where you belong. You're looking swell, Daisy, I can tell. De koningin heeft het behaagd om je te benoemen tot lid in de orde van Oranje Nassau. Ook een erkenning voor al het werk dat gedaan is. En ook zichtbaar maken van hoe belangrijk het is. Als de maatschappij er niet aan toe is, kan het bij Lellebel gaat het wel. Dus dan kun je lachen, kun je huilen en kun je je verhaal kwijt. Elke groep heeft zo zijn eigen plekje en ik ben blij dat ik 10 jaar lang al zo lang kan door blijven gaan. En ook elke keer die nieuwe mensen daar een weg naartoe weten te vinden. Worden nooit meer hetzelfde. Oh ja, leuk, lekker in de stad. Het is hartstikke leuk. Dat is gezellig. Het is vandaag 24 november, hebben we een speciale avond, Marco. Ja. Oh ja? Ja, want het is Lellebel feest. Ik doe Marilyn Monroe na. Marilyn Monroe, mensen. Nou, het is 2 druppels water. Zijn jullie een stelletje? Nou, na vanavond waarschijnlijk. Vanavond even, ja. Gelegenheid. Of na vanavond. Want u weet dat het een man is, hè, eigenlijk? Is dat nou de... Dat is de eigenaar van de Lellebel, Hans. Die komt in stijl op in de limousine. Desiree. Dag Desiree. Wat heerlijk dat je er bent. Heb jij voor de kijker misschien iets leuks eventjes dat je zegt van nou... Het is voor mij allemaal een complete verrassing, dus ik weet ook helemaal niet wat er mij staat te gebeuren. Nee? Die limo was natuurlijk al een gigantische verrassing. Ja. We zijn mee uit eten genomen en allemaal gesponsord door hele lieve mensen die ook in de Lellebel komen. Ja. En de Lellebel bestaat 10 jaar nu, hè? 10 jaar? Ja. Ja. Heb jij hem opgezet? Ik heb hem opgezet. Het was meteen goed. Het Ja? was meteen raak. Ja. Ja. En het loopt nu ook lekker? Het loopt fantastisch, nog steeds. Hele fijne avond allemaal. Dank je. Succes. Is het echt of is het nep? Catch me and you know. Het is echt, mensen. Waar kom je vandaan? Een kus van je. Nou ja, de camera is erbij, hè. Ik heb natuurlijk ook thuis wat uit te leggen dan. Is de camera is uit, hè? Is die uit nu? Ja, hij is uit. Goed zo, oké, dan kan het wel. Oh, heerlijk. Oh, ik zet het. De nachten worden nooit meer hetzelfde. Hello, Daisy, well hello, Daisy, it's so good to have you here where you belong.
Er zitten er 75.000 in. Ja, het allemaal echte zirconia. Wat zeg je? Ja, het echte zirconia. Heel erg. Ja. Zirconia is een nepdiamant. Ja. Each night I walk an empty street where shadows hide and never meet the sky. I feel I wanna die. Vond je het leuk? Ja, nee, ik vind het altijd leuk om collega's te zien. Ja. Wie ben jij? Ik ben Molly Strichnin van de Chicks with Dicks. Vrouwen met penissen. Dat zou de vertaling daarvan moeten zijn. Het is een soort woordspeling. Het is niet helemaal zo obscene als het misschien lijkt. Nee, natuurlijk niet. Dat begrijp ik ook wel. Kanszaad. Nou, dat ik een beetje verliefd op je ben geworden. Wat voor jou zijn als vrouw? Denk je dat ik mooi ben als vrouw? Nee, ik vind je mooi als man. Ja? Ik vind het ook leuk dat ik met je geweest ben. Het is toch je Dankjewel. vrije zaterdagavond die je daarvoor opgeofferd hebt. Ja. Weinig mensen weten dat. Wij zijn natuurlijk normaal vrij op zaterdag. Maar toch hebben we het leuk gehad. Heel leuk. Bent u een Wayang pop? Een paar Wayang, hè? Ja, ik zie het, ja. Waar komt het vandaan? Ik heb from Indonesia. Indonesië? Ja. Oh ja. Ik heb elke week in de Lalabel zo Arabisch en dan India en dan Indonesië. Nou, het klinkt als een drukke avond nog, hè? Altijd zondagavond die Arabisch. Je hebt ook allemaal genaaid, ja? Ik altijd. Oh, het ziet er wel schitterend uit, hè? Heeft u zelf gemaakt? Ja, ik altijd zelf gemaakt. Ja, naait u veel? Huh? Of je veel naait? Ja, veel, hele dag. Oké, veel plezier, schat. Dag hoor. Dag. Dag.